De stichting One Stop Shop voor chronische ziekten heeft in verband met Werelddiabetesdag een gezondheidsdag georganiseerd, de Yarikaba. Dit deed ze in samenwerking met de Rotary, het ministerie van Volksgezondheid en het commissariaat van het district Saramaka. Het thema voor Werelddiabetesdag 2018-2019 is The Family and Diabetes. Deze dag wordt jaarlijks op 14 november herdacht. International Diabetes Federation wil extra aandacht schenken aan de rol van het gezin bij de preventie, de zorg en de voorlichting van diabetes. Buurtbewoners en VOS, MULO en basisschoolleerlingen van Yarikaba hebben meegedaan aan deze activiteit. De participanten hebben fysieke oefeningen gedaan en zijn geïnformeerd over suikerziekte en hoe ermee om te gaan. Verder konden de aanwezigen hun bloeddruk en bloedsuiker laten meten.